zijn ze van plan om uit te gaan. Mana so de waka, van oost door naar west. Na mitori minelei, te SukruSani srefe prei. Da so de sekiden, lama shei. 29 januari in Paradiso, Sranan Gowtu, SukruSani, Masterblaster, Funmaster met Iron Essable with TeVe. Mooi, zet er een tegen ding. Leg die mensen een beetje uit wat er nog wat we gaan doen, even fris is maar oppakken wat SukruSani heeft gepresteerd de afgelopen jaren. En if iemand dat weet, dat wel bieden voor jullie. Dus mensen, en vergeet u niet, koop je ticket via de ticketlijn. Paradiso Sranan Gowtu, 29 januari in Paradiso. Komen jullie massaal, hè? Toch, Cedric? Ascenti. Als Pigri.